Kopjes die uit de kast vallen als er een legerhelikopter overkomt. Of nog erger, scheuren in huizen door trillingen van die helikopters. Herkenbaar voor wie in de buurt van vliegbasis Gilserijen woont. Defensie komt nu met een plan om de overlast voor de buurt tegen te gaan. Vrijwel alle Nederlandse legerhelikopters zijn hier gestationeerd. Vliegbasis Gilserijen. De legerhelikopters zorgen voor zware trillingen omdat ze een zogenoemd laagfrequent geluid produceren. Het aantal klachten van omwonenden is de laatste jaren verviervoudigd. Bij de vliegbasis in Gilze is verslaggever Tom van den Oetelaar. Tom, wat is het plan nu van Defensie tegen al die klachten? Defensie wil 201 huizen in de directe omgeving van de vliegbasis onder handen gaan nemen. Maatregelen om de overlast van de helikopters tegen te gaan. Dan moet je bijvoorbeeld denken aan dubbel glas of aan beter hang- en sluitwerk. Of aan stevigere houten vloeren. Allemaal om dat geklapper van die helikopters buiten de deur te houden. En wat vindt de gemeente daarvan, Tom? De gemeente vindt dat volstrekt ontoereikend en volstrekt onvoldoende. De gemeente zegt, ja, eigenlijk zijn er 3 grieven die ons het meest hinderen. De allereerste is de geluidsoverlast. Die Wentelwieken die gaan met z'n allen over een te dicht bevolkt gebied, zeggen zij. Die hebben daardoor veel te veel last. Daarnaast vinden ze ook dat het gebied waar Defensie nu maatregelen neemt, dus die 201 huizen, ze zeggen dat is onvoldoende. Dat gebied dat moet veel groter. Er zijn veel meer huizen die heel veel overlast hebben. En de gemeente vindt het ook heel erg vervelend dat Defensie, nog maar heel weinig, eens in de 8 jaar of zo een grote oefening houdt met straaljagers en dat er daardoor niet of maar nauwelijks gebouwd kan worden in Molenschot en Hulten. Ook dat moet wat hem betreft worden aangepast. Ik sprak de wethouder vanmiddag en hij zegt van ja, ik vind het eigenlijk ook heel erg vervelend dat Defensie op dit moment een wetsartikel gebruikt om ons buiten de deur te houden. Een wetsartikel gebruikt om niet met ons te hoeven praten. Wethouder Rolf Dols zei daar vanmiddag dit over. Laat ons gewoon volwaardig meedoen tot we een goede balans krijgen tussen lusten en lasten voor de gemeente Gilserijen en de vliegbasis. Hoe gaat het eindigen? Ik hoop oprecht dat Defensie op bepaalde fronten gaat bewegen waar ze het ook kan. Ik hoop oprecht dat ze ons op enkele punten tegemoet gaan komen, zodat wij niet alleen nu, maar ook in de toekomst blij blijven met een vliegveld in onze gemeente. En Tom, wat kunnen de inwoners eigenlijk zelf doen? De inwoners die moeten met z'n allen naar een informatieavond. Op 31 januari is dat, georganiseerd door Defensie. Dan krijgen ze informatie over alle maatregelen die Defensie wil nemen. Dan kunnen ze hun mening geven en iets zegt mij dat ze dat ook gaan doen. Dankjewel, Tom.